Nou, de mem van Iris die is toch een inwendige bloeding stoon. En toen dacht ik direct van, ik wil er wel een mem bij hebben. Ik wil net maar de flessen brengen, want in de regel krijg je dan hele aparte hinders die de hindertaal net leert heeft. Dus toen heb ik een zoekactie starten op Facebook. En toen wie dat in no time 4400 keer deelt. En toen kwamen we eerst bij een hinder die stond in Brabant. Hartstikke lief hinder, maar die wilde vooral net accepteren. Wij zijn naar huis, naar Friesland. Toen hebben we zelf een merrie proberen op te starten met hormoon, zodat die de vrouwen ik zou accepteren en dan beginnen te melken produceren. Alleen nog, toen kwam er niet een keer het Chica op Facebook te staan. En ik zou de jongens uit eten, maar dat heb ik dus skipt. Want ik ben weer met Iris in de karre, samen met mijn vriend, ben we de Ausluitdijk overgegaan. En gelukkig heeft Marissa de nageboorte van Chica bewaren. En daar hebben we de vrouwen helemaal mooi ingesmaakt. En de merrie stond voor de hikken. En toen hebben we eerst maar de hikken ertussen laten snuffelen. En toen heen ik de Chica heel zachtjes. En het verhaaltje dat heen ik er waarom. Nou, dat was echt een moment, ik wiek heel burg, maar dat ik de tranen in eigen hier. En toen het verhaaltje dat rent zo langs de zijkant na het jaar en die begint direct te drinken en die merrie die gaat zo staan van nou, doe maar. Zie je bij het hek? Ja, hier staan ze achter het hek. Daar is Chica. Zullen we kijken of ze komt? Hey. Hoe is het om ze zo samen weer terug te zien? Supermooi. Ben je nieuwsgierig, hè? Ben je blij? Was zo verdrietig, hè? Had je verwacht dat Chica haar zou accepteren? Ja, dat had ik wel verwacht. Want ze is altijd een hele lieve merrie en ze heeft eerder een veulen gehad. En daar zorgde ze heel erg goed voor. En ze was eigenlijk zo verdrietig en zo overstuur dat we haar dode veulentje weg moesten halen. Want dat konden we natuurlijk niet in de wei laten liggen. En dat ik dacht van als zij straks weer een veulentje ziet, dan is ze daar zeker spontaan verliefd weer op, denk ik. Als Chica straks, als het veulentje eraf kan, dan komt Chica weer naar huis. Dan brengen we haar weer thuis. Maar dit is voor Jim toch ook wel even wennen qua plaatje, want dit is al nog leuker wat er nou is. Ja, dit is wel even wat oors als een Fries. Maar het gaat echt super en ze wordt ik helemaal opgenomen in de kudde. In het begin vonden ze het wel een beetje een gekke kleur. Nou ja, ik vind het super dat het zo goed geslagen is. Want ja, het ontneemt dus een heel soort werk. Maar het is ook volle beter voor de vrouwen dat hij gewoon een echte mem heeft. En voor de Chica is het ook mooi, want die wie heel erg onwennig van haar eigen vrouwtje. Dus alleen nog maar winnaars uiteindelijk in deze situatie.